Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De Extra meldt vanochtend dat Giselle McWilliam, statenlid voor de MAN, de screening is gepasseerd. Zij zou daarmee minister van Economische Ontwikkeling kunnen worden. Zoals bekend is Steven Martina in februari van dit jaar afgetreden. Er wordt nog steeds gespeculeerd door de partij dat Martina weer terug kan keren als minister, maar zijn screeningsproces is nog steeds niet afgerond en die van McWilliam dus wel. Het lijkt er dus ook op dat het statenlid haar nieuwe positie binnenkort zou kunnen gaan innemen. In het eerste halfjaar van 2019 heeft het toerisme op Curaçao meer dan 1,1 miljard gulden opgebracht aan directe en indirecte inkomsten. Dat heeft de secretaris-generaal van het ministerie van Economische Zaken gisteren bekendgemaakt. Curaçao kende een groei van 16% van het aantal verblijfstoeristen in het eerste halfjaar van het jaar in vergelijking met de eerste helft van 2018. De opbrengsten van 1,1 miljard gulden zijn heel hoog in vergelijking met eerdere jaren. Zo kwam er in 2018 in de eerste 6 maanden bijvoorbeeld ruim 100 miljoen gulden minder binnen. Bij het onderzoek naar de oorzaak van de brand bij het belastingkantoor in de nacht van woensdag op donderdag wordt niets uitgesloten. Dat zei minister van Financiën Kenneth Gijsbertra gisteren. Hij gaf een persconferentie met onder meer hoofd van de ontvanger Alfonso Trona. Volgens Gijsbertra is het belangrijk om het resultaat van het onderzoek naar de oorzaak van de brand af te wachten en niet te veel speculeren. De brand concentreerde zich vooral in het gedeelte waar het korps van de ontvanger zit. Het betreft een groep van ongeveer 50 mensen die dagelijks belast is met het benaderen van personen en bedrijven om hen aan hun belastingplicht te herinneren. Veel mensen kwamen gisteren af op de herdenking voor Juliana Joe en haar zoontje Juendrik Joe. Die werden afgelopen vrijdag ter hoogte van Bethesda doodgereden door een chauffeur die naar alle waarschijnlijk door rood licht heeft gereden. Vrienden en familie kwamen gisteren bijeen om een krans te leggen ter nagedachtenis aan de twee en stil te staan bij het gebeuren. Kustwacht heeft gistermiddag een Metal Shark patrouille gestuurd naar de Caracas Bay, waar een vissersboot onder verdachte omstandigheden zich bevond. Het ging om een boot met 3 mannen aan boord die afkomstig was uit Bonaire. Bij de vissershaven bij Caracas Bay ging het team van de Metal Shark aan boord. Tijdens de controle werden 3 tassen aangetroffen met pakketten met verdovende middelen. Alle 3 de verdachten en de drugs zijn aan het onderzoeksteam van de politie overgedragen voor nader onderzoek. Met een 5-3 overwinning op Zuid-Korea heeft Curaçao gezorgd dat ze in de finale staan. Curaçao, het Little League team van Curaçao, moet dan tegen Japan aantreden. Dat gebeurt aanstaande zaterdag om 12:30 onze tijd. Wint Curaçao die finale, dan moeten ze zondag nog tegen het beste Amerikaanse team om zo de titelhouder te worden van de World Series Little League 2019. De wedstrijd van gisteren tegen Korea was spannend, maar Curaçao wist uiteindelijk de overwinning naar zich toe te trekken. Venezuela heeft gisteren een ambassade geopend in Noord-Korea. Op die manier willen de 2 landen de banden aanhalen en verder samenwerken in de toekomst. Venezuela en Noord-Korea onderhouden al banden sinds 1965, maar tijdens de periode van Hugo Chavez verwaterde het contact. Nu is er dus weer een ambassade geopend en wil Noord-Korea samenwerken met Venezuela. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.